Yo iedereen, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Robin's Kitchen. En deze week gaan we een kip rotti special maken. Dat betekent dat we heerlijke rotti pannenkoeken gaan maken met een lekkere aardappelvulling. En daarnaast gaan we ook een lekkere kip masala maken. Er is iemand geweest die een verzoekje heeft gedaan of ik de kip rotti special wou maken. Dus dat gaan we ook gewoon lekker doen vandaag. Voor alle mensen uit India en Suriname die kijken, ik hoop dat ik geen schande breng aan jullie recept. En ja, laten we maar gewoon lekker gaan beginnen. Voordat je verder gaat kijken naar de video, druk dan even op de abonneerknop hieronder. En laat een reactie achter voor wat je de volgende week wil zien. En dan zeggen we gewoon, geniet van de video. We gaan eerst beginnen met de rotti. Hiervoor heb je nodig zelfrijzend bakmeel, water, olijfolie, suiker en zout. Neem eerst het zelfrijzend bakmeel en doe daar de suiker, het zout en de olijfolie bij. Meng dit even lekker door elkaar en doe dan het water erbij. En hier moet je gewoon een lekker soepel deegje van maken. Als hier wat te droog is, dan kan je er een beetje water bij doen. En als iets te nat is, dan doe je er wat bakmeel bij. Ik kneed hem voor ongeveer 5 minuutjes en dan heb je wel een lekker mooi soepel deegje dat lekker luchtig is. Hij moet daarna rijzen, dus maak er een mooie bol van en vet je kom een beetje in. Bedek deze dan met een folietje of met een natte theedoek en laat hem dan voor een half uurtje rijzen op een warme plek. En dan gaan we ondertussen verder met de vulling van de rotti. Neem hiervoor aardappels, gemalen komijnzaad, knoflook en peper. Begin eerst met het schillen en wassen van je aardappels en snijd deze dan in kleine blokjes. Dit doen we omdat we ze zometeen gaan koken en dan hoeven ze niet zo lang in het water te liggen. Neem vervolgens je knoflook en doe dit in de knoflookpers. En doe hetzelfde met de peper. Maar haal wel eerst de pitjes eruit. Breng wat water aan de kook en doe je aardappels hierin. En laat ze voor ongeveer 10 tot 15 minuten koken. Ondertussen kook ik ook alvast de eieren voor 8 tot 10 minuutjes. En dan zijn deze mooi hard gekookt voor zometeen bij de masala. Giet je aardappels af en prak deze mooi fijn. Doe je dan ook het gemalen komijnzaad bij en de peper en de knoflook. Meng dit mooi door elkaar heen en dan heb je de vulling van de rotti. Nu het rottideeg voor een half uurtje aan het rijzen is, kunnen we alvast verder gaan met de kip masala. Neem hiervoor eieren, kippenbouillon, knoflook, ui, aardappels, kippendijen, kousenband, een peper, naar keuze, masala, maïzena en kokosmelk. Begin eerst met het schillen en wassen van je aardappels en snijd deze in mooie blokjes, naar wens natuurlijk. Ik hou wel van een beetje grove blokjes. Neem 3 teentjes knoflook en snijd deze mooi fijn. Doe dit ook bij een uitje. Snijd dan ook de kousenband. Je moet deze natuurlijk wel eerst even wassen. En de kontjes ervan afsnijden. Doe een beetje olijfolie in de pan. En als deze goed heet is, doe dan de uitjes en de knoflook erbij.
Als dit een beetje gaat pruttelen, doe dan de masala erbij. Doe vervolgens de kippendij erbij. De kippendij heb ik wel een paar uurtjes laten marineren in ketchupmarinade. Als deze mooi gaar zijn en lekker aan het pruttelen zijn, doe dan de kokosmelk erbij. Roer dit even goed door en doe dan de kippenbouillon erbij. Neem de aardappels en doe deze er ook bij. Doe dan ook de peper erbij. Hou deze wel heel, want als hij kapot gaat, dan gaat je eten heel erg pittig worden. Doe na 20 minuutjes ook de eitjes erbij. En de kousenband. Roer dit even goed door elkaar heen en doe de deksel er weer op en laat het dan nog voor 20 minuutjes verder pruttelen. Vergeet niet af en toe even te roeren. Haal je peper eruit en doe de maïzena met een klein beetje water erbij. Roer dit snel door elkaar heen, want anders gaat de maïzena klonten vormen. En dat wil je natuurlijk niet hebben. De maïzena zorgt ervoor dat het meer van een beetje waterig naar sausig toe gaat. Neem ondertussen je deeg van de roti en snijd deze in 6 gelijke stukken. Maak hier een soort van kommetje van. En doe hier dan het aardappelpuree mengsel bij. Ik doe ongeveer 2 schepjes per bolletje erbij. Druk de aardappelpuree naar binnen en vouw het deeg vervolgens dicht. Zorg dat het deeg goed dicht is en dat het er niet meer uit kan. Als je dit bij alle rotties hebt gedaan, dan is het tijd om ze uit te gaan rollen. Maak er mooie pannenkoekjes van. Ze mogen wel aardig dun worden. Maar niet te dun natuurlijk. Als je dit hebt gedaan, neem dan een pan en verhit deze met een beetje olie. Als die goed heet is, doe dan de rottiepannenkoek erin. En laat deze goudbruin worden aan beide kanten. Het is niet erg om hem een paar keer heen en weer te flippen. Soms doe ik er ook nog een klein beetje zonnebloemolie bij, zodat hij mooi bruin kan worden. Serveer het op een bord met de kipmasala en je zal ervan smullen, gegarandeerd. Zoals jullie zien is alles nu klaar en is het gewoon tijd om te gaan proeven. Dan gaan we eerst even een stukje roti afscheuren.
Want dit eet je gewoon lekker met je handen. Dit moet je niet met mes en vork gaan eten. Pak je een beetje van alles. En dan gaan we eten. Mm. Ja? Ah, hier kan ik nou echt gelukkig van worden. Een stukje aardappel. Alle kruiden en smaken komen heel erg naar boven in dit gerecht. En dat is wat het echt ook super lekker maakt. De kip is super mals geworden. De kousenband en de aardappels zijn perfect gaar geworden. In combinatie met een eitje is het ook echt super lekker. Je zou de roti... Oh my god. Je zou de roti ook in de winkel kunnen halen. Maar dit moet je natuurlijk gewoon lekker zelf thuis maken. Dan blijft hij het allerlekkerst. Als jullie dit een leuke video vonden, laat dan een duimpje omhoog achter. Reageer hieronder wat jullie misschien de volgende keer willen zien. Abonneer en dan zie ik jullie gewoon de volgende week weer. Later!